De politie is de hele dag nog dwaalde, maar onderzoek in een wenning onder de Boskwaai in de Westereen. Daar was juist middag een 24-jarige vrouw deervoen. Mogelijk dat het slachtoffer toch een misdrijf om het leven kwam is. De politie verwacht daar om het eind van de middag meer duidelijke zoeken te hebben. Er binnen geen verdachten aanhouden. Dantebediel 82 wil in september een riedsdebat houden over de Zwarte Pieten discussie. De partij vindt dat de traditie van het Sinterklaasenfeest maar een Zwarte Piet in stand houden worden moet. En zie ik het nou stiepen bij orenpartijen in het college van Dantebediel. Romke Postma van Dantebediel 82 neemt de discussie over de Zwarte Piet oerdreun. Wetenschap Friesland vreeg het borgers mee te denken over het wetterbeheer in de Graaithoeken. Een groot algemaal is bot verouderen en moet op korte termijn vervangen worden. Dan kost het een soort geld. Het wetenschap wil daarom onderzoeken of het algemaal en kaden in het gebied tussen Bolzert, Wommels, Jesterijn en Nijlaan verminderen worden kan. Joen en vannacht een enkele bui. Bij opklaring squallt het oude naar een graad 12. Morgen geregeld zinnen, het is meer droeg en het wordt dan 20 graden.